Kom je nou ook minder boeten, als het zo kwaad is boeten? Ja. Ja. Maar dat kan mijn lichaam niet meer. Mijn hoofd wil niet meer. Nee. Mijn hoofd en nek, dat zit in de hoes. Ja. Dus zelf eten zie je dat doe je net meer? Nee, allang niet. Allang niet, nee. Itensieren, dat was een wol bij Maaltijdservice Noord in mijn naam. Die had zo'n 2300 klanten in Noord-Nederland. Nou, je wordt dagelijks ongeveer een 3000 koelverse maaltijden bereid. En die koelverse maaltijden die worden dus hier in deze keuken bereid. Vervolgens worden die geforceerd weer omkwollen. Dat is in de apparatuur die we er speciaal voor aanschaft hebben. En na het terugkoelen worden ze dus geportioneerd in eigenlijk de portie of de maat wat mevrouw Jansen bij wijze van spreken besteld had. Dagelijks krijgen wij dus leveranciers die hier de producten brengen die wij bereiden moeten. Dat zijn alle verse producten en een paar gegade producten. Die controleren wij op temperatuur, gewicht, aantal. Zodat wij altijd weten wat er is en wat we binnenkomen gekregen hebben. Wat we ook weten dat we daadwerkelijk wat we besteld hebben, dat het er ook is. Ja. En dan anders komen we voor verrassings en dan hebben we straks niks meer. Nee. Dat mogen we niet. Er hebben nooit een klant zonder eten zitten? Nog nooit, nee. Heel soort verschillende menus hier kunnen mensen alle dagen kiezen dan? Ja, ze kunnen kiezen uit 3 menus. En dan kunnen ze zelf de componenten bij elkaar kiezen tussen de groenten en de aardappel en het vlees. Nou, en er zijn verschillende mogelijkheden wat ze allemaal kunnen kiezen hier. Het maakt het net uit hoe oud je bent en het kan echt van kwart tijd. Voor een bepaalde periode, nou ik heb een maand lang wil ik graag een maaltijd nemen. Dan is dat mogelijk. Ja. Mensen die uit het ziekenhuis komen en die zeggen, nou we kunnen een maand lang niet koken. Nou, dan kiezen we voor een maand en dan kunnen ze een maand een maaltijd aanvragen. Zullen we gewoon naar eten? Ah, fijn, vriendelijk bedankt. Alsjeblieft. Goeie vrienddagen. Ik ben blij mee. Dat dacht ik. Hey, tot de volgende keer. Dagen. Ja, hetzelfde. Doei. En bij feestdagen is er een speciaal menu.